Ja, mensen, we doen het bouwde. Torie Spanono en het gaat over een hotel Babylon, of de Babylon of Sotlon, of na Nylon, of na Sotlon. De man tak na fake news. Wan lomang tak na fake news. Het is geen fake news. Pan American ook na fake news. Het is geen fake news. Omdat Santoki sa precies tak paman klarikba. Amas tak tak volk no los tamamoro. Na de lekker zijn lekama go. Dat wan tak Santoki mustaan. Maar waman lek wan fighter ja volk lek me. Hij moet weg. Amam bedankt. Vroegtijdig. Torie fu Babylon famir ma arquivo mi bel wan notaris. Mi bel cadastral. Mi bel 3 assemblement, c'est Groko, 1 NDP'er, 2 VHP'er. De man tak asan troep. Akte voor notaris gepubliceerd asan troep. Babylon besteedt toen voor 1 zoveel miljoen. Wan Nikeri Kupari, ama vrouw nanga Jimbo Stroto ook in bepaalde monument was story. Maar de manolus, de manostroto. Ator dat konkiri. Maar Kupari dat tussen persoon zijn yang. Sa Kupari zo je product. Dat de man go, dat de man bij een hotel. Oké, arbeid nagebouwd. Monino de tantak monino de toch? Dat voor 5 miljoen zoveel of 3 miljoen zoveel, amon dat bij. Nagebouwd dat bij. Euro of dollar van mirma, valuta to die wet aquí. Dan als ze money dat die de man bekang, bij dressie, die de man zei de na academie kan uit. De portisman zijn naar binyang. De man bekend doet de standaard. Want los aan het gaat om miljoenen euro en dollars. Dat de man prima dagut is. De zoiets voor PHP vooral. Mim takken pas aan wat dit. Mim be kost plakamang of krioro pa takken me kost hem mars. En no me kost de Hindustan de saka Hindustani. Dat is zoiets broeder. Une sheng tak se sanga u familie. Kau sanga u sheng apru ko tapun. Une vrede no. Dan de man is mekadil da moni meki. 1-2-3 miljoen meki da samprati. Da alamai hore mo po. Dat dewe chande sakadoro sei, dat de man tak na false news. Terwijl anu false news familma. Asana puur asan true. Akademisi kan pe patiënten sribi, me fin baret, me fin pelop. Ai leki wat rai fat. Ala taino de mamushane egi nya bepaalde nya. Oso, laken de man kaf oso kon. Dat de man is hier buitenland. Dat de man is shame. Santoki scham jij je niet joh. In een shame. Je bent het. Hoor je nog sap maar als je ook maar pampa nu er. Maar begint hij wanneer mi pot je drapen dan ga ik Paulo. De soiga voor het broer. Je soiga voor het broer. Weet je nog sap niks? Heb jij niet opdracht gegeven aan de minister om daar te gaan tekenen bij de notaris? Dan moet je praten zo graag Santoki nog dingen bij. Terwijl hij is die man. Hij is de man. We ontmaskering. En zoals aan de familie man. Dadelijk de mau bij Krasnapolski. Waarvoor was dat nodig? Een gebouw met zwembad. Waarvoor is het nodig? Als aan de zo dringen. En nog die arbeid hebben. Minister voor Arbeid. Want het ministerie voor Justitie dat we gaan zeggen, is nodig. Maar het is niet nodig. Money not dat toch. De afvallig moest bezuinigd toch. Maar je tantek money in beslag. De verrijkjes srefie. Jangan de PHP'er. De Hindustani matie visatoki. Lek pas aan de metaki. Altijd familiebang. Wan krioro afgenade. Mi etaken jaso life. Maar wan Hindustani. Amai serio produce srefie. Dat dan wan Hindustani. Yeshi tok. Ada keren pusmade. Hindustani tok. Santoki tek den krioro. Gebruik de mampong. Amas dono amanosam no wan kriomro. En dat nou waarheid. Met de judanki familiebang.